we zijn er weer. Wie ben jij nou weer? What the fuck? Oké, welkom terug bij Brand Tunnels Televisie. We zijn nu nog steeds in Duitsland. Duitsland is namelijk een pad te groot vergeleken met Nederland. We gaan nu even lekker de tunnel in met zowel groene als witte als gele lampen. Op gelijke afstand ook een soort vluchtroutes. En als je goed kijkt, dan zie je op die vluchtbordjes mannetjes staan. En die mannetjes die staan niet te dansen. Nee, die doen net alsof ze in een bepaalde richting bewegen. En als je dus hier op een gegeven moment ergens moet vluchten, moet je naar zo'n mannetje kijken. En kijken welke kant die beweegt. En dan ga je ook in die kant ga je bewegen. Maar dit is echt weer een mooie lange tunnel. Met ook een beetje bocht van links naar rechts. Dat ze niet denken van nou, die tunnel gewoon dwars er doorheen. Nee, ze maken gewoon een beetje een soort van parcours. Zodat ze aan de andere kant precies ook weer uitkomen waar ze willen zijn. Dit is een hele mooie vierbaans tunnel met twee gaten. Dus eigenlijk ga je dus niet met z'n allen door één gat. Nee, aan de ene kant ga je door de gat en aan de andere kant ga je ook door de gat. Er zijn twee gaten. Dus dat is dubbel zoveel werk. Maar het is ook dubbel zoveel plezier. Ik krijg hier een kijkersvraag binnen. Een kijkersvraag. Hoe heten die mannetjes? Er worden wel de dansers genoemd. Omdat er toch een soort van verwarring ontstaat. Van ja, zijn ze nou aan het dansen? Zijn ze aan het rennen? Nu zijn we precies een soort standbeeld. Ze hebben gezegd, we noemen ze gewoon de dansers, maar het zijn dus niet echt dansers. Nog meer vragen uit het publiek? Vragen? Nou, dikke doei!